Het zal je vast niet ontgaan zijn, de Dubai-repen. Overal komen deze voorbij. Je kan ze overal bestellen, maar de lekkerste bestel je natuurlijk op kennyview.nl. Maar daar gaat het vandaag niet om. Het gaat er vandaag om, wat kost het om deze Dubai-repen zelf te maken? En dat gaan we vandaag testen en we gaan er zelfs ijs van maken. Maar voordat het zover is en we gaan die heerlijke repen maken, moeten we nu eerst naar de supermarkt om alle ingrediënten te halen. En we zijn aangekomen in onze mooie keuken en we hebben boodschappen gehaald voor €46,89. We hopen daarmee 6 Dubai chocoladerepen eruit te kunnen halen. Maar nu eerst moeten we pistersnootjes pellen. Het water moet gaan koken, want we moeten de chocola gaan smelten. Maar voor de duidelijkheid jongens, we zijn geen professionals. Het is echt puur voor onszelf. We gaan dit ook niet verkopen. Dus we doen maar gewoon wat. We zoeken een beetje op internet hoe smelt chocola. Ja. En dan doen we dat maar op zo'n manier. We weten dat je dus het water moet verwarmen en niet mag laten koken. Nee. En dat je dan zo'n bak moet en je hebt natuurlijk ook klaar. Als je het professioneel doet met hele aparte machines ja, en zo. Maar dat hebben we allemaal niet. Dus wij doen het gewoon lekker standaard zelf op onze manier. Gewoon zoals hoe jullie thuis ook kunnen doen. En als je het beter weet, maak precies, het dan beter. Dus doe ook lekker mee thuis op de bank. Pak je pannetje, pak je pistersnootjes. En begin lekker met ons mee te doen. Jongens, ik heb hier het geheim van de pistasreep. Namelijk, ik ga proberen het uit te spreken. Kadayif, jaf, jif. K-A-D-A-Y-I-F. Nou, dat in ieder geval, dat spul, dat zorgt er dus voor dat als je een hap neemt, je dan dat geluid hoort. Maar om dat te creëren, moet je dat dus eerst eventjes bakken. Dus ik ga dat eventjes bakken tot het helemaal krokant is. En dat gooien we dan uiteindelijk bij de pistache samen met wat olie. En dan hebben we de pistache pasta. Let's go. We breken even alle stukjes. Maar we hebben echt veel chocola. Ja, echt. Dus en heel veel nootjes, want dit is de eerste zak en we hebben er nog 4 te gaan. En ik hoop echt dat we 6 repen kunnen maken, want anders zijn ze echt wel prijzig. Want normaal verkopen ze dus voor €15 ongeveer. Ja. Maar zijn wij goedkoper uit nu? Dat is de grote vraag. Ik denk sowieso qua hoeveel werk dit is. Ja, dit moet is je er maar heel zien werk. Maar gewoon net als dit, hè. Al die nootjes moeten per stuk gepeld worden. Als je gewoon een zak hebt die dat niet hoeft te doen, dat het gewoon kant en klaar al gepeld is, scheelt dat al heel veel tijd. En we krijgen het nooit zo lekker als bij de bakker. Nee. Dat weet ik nu al zeker. Zeker. Die staan dit niet te doen met hun pannetje zo, hoor. Nee, zeker niet. Die hebben ook een speciale smeltchocolade daarvoor. En die hebben er weer andere pistaches. Niet vanuit de supermarkt, maar gewoon echt wel kwaliteitspistaches. En we smelten even lekker een mooi bootje dit zo. Ja, perfect. Mocht niet in aanraking met het water rechtstreeks, beetje mislukt. Ja, dat maar dat kleine is geitje houden. Precies. Terwijl het chocola aan het smelten is, die gekke sliertjes gebakken worden, is Koen hier hartstikke druk bezig met het pellen van de nootjes. Ja, dat is veel werk. Hoeveel zakken zit je al? Ik zit op nu, als dit weg is, is dit nog maar zak 2. Ik vind het heel eerlijk echt wel snel. Ja, het gaat wel snel, maar we hebben totaal 1 kilo aan pistasnootjes, hè? Ja, dat is waar. Dat is echt wel veel, maar het loopt lekker door, hoor. En jij was wereldkampioen. Pistaspeller, ja, zeker, 100%. Zeker. Ja. Gouden medaille op het, hoe heet het? De Olympische Spelen. Pistaspelen. Ja, zeker, 100%. Nou, de kadayif is klaar. Oeh, de kadayif. Kijk, zo. Het lijkt wel op tandenstokers. Dat is goed. Dat is krokant, tandenstokers. Dit is ook echt krokant. Het ziet er ook echt wel goed uit. Net als dit. Dit ziet er ook echt heel goed uit. En we zijn hier aangekomen bij zakje nummer 3. Ja hoor, heb je jou hoor. We proeven eens even of die krokant is. Ja. Net chips. Maar echt, zout erop en de chips. Ja. Nou, heerlijk. Ja, inderdaad. Nou, laten we die voor jou vast de eerste lading vast gaan blenden. Ja, blenden. Dan kunnen we ons eerste pastatje kunnen we maken. Oké. Nou, gooi het in de blender. Ja, mooi poeder hoor dit. Eerste poederlaagje. Ja, een beetje krokante zooi er doorheen. Een beetje dit erbij. Zo. Het is echt warm nog hoor dit. Ja, dit is goed warm. En zo zijn we lekker bezig hè. Pistacheolie. Klein beetje, niet te veel. Nee. Het geheime recept. Pistacheolie. Juist. Niet te veel. Nee. Gewoon subtiel, klein beetje. Niet te gek. Nee, let op de calorietjes. Ja. Proef eens even. De pasta. Met het vingertje. Ik kan gewoon een stuk pakken, zo compact inderdaad. Is het. Oké, okay. Dit is echt wel veel hoor. Ja. Heerlijk. Heerlijk. Het is net op je chips heen. Ja. Zo, dit is echt lekker. Dit is lekker hè? Ja. Bijna puur alleen maar pistaches. Chocoladejasje eromheen en je bent klaar. Ja, echt. Nou, laten we het jasje gaan maken. En we hebben natuurlijk een hele mooie koelkast gekocht. Perfect voor de Dubai-repen. Hier moeten we even een plekje vrij voor maken. Oh, dat lukt wel. Genoeg ruimte hier. En ondertussen, jongens. Kennyview.nl, check de site.
Hij moet trouwens niet te hoog, want ik had geleerd dat je als je in de koelkast zet en je hebt een heel koude koelkast, de chocola wordt helemaal niet in de koelkast. Nee. Wist ik niet. Wie legt altijd chocola in de koelkast? Ja. Iedereen volgens mij. Ja. Maar blijkbaar is dat niet goed. Maar ja, we moeten het anders leggen. Boeien! Jij komt in één keer met, we hebben nog een bak nodig. Ja, want we willen natuurlijk witte chocola. Ja, dat is een mooi designtje aan de bovenkant uiteindelijk. Maar daarvoor moeten we dus witte chocola nog koop Candy View 25 eggs. Hoppa! Zo, en dan kan deze mooi smelten. Nou! Even wachten en is hij straks gesmolten. Terwijl dat wij hier bezig zijn om poging te wagen om Dubai chocoladerepen te maken, is er een chocolaterie bezig geweest om Dubai bonbons te maken. En deze bonbons zijn te koop op candyview.nl. En uiteraard zijn deze Dubai repen ook te koop op candyview.nl. Kijk jongens, dit zijn de echte Dubai repen. Moet je kijken hoe makkelijk dit er ook uitgaat. Ik doe het er even zo als voorbeeld. Het glijdt eruit. Vast te houden. Dus dit zijn dus de totale echte Dubai repen. Maar we gaan hem even knakken om te kijken of dat ook straks bij ons het eindresultaat is. Denk het niet. Dit is allemaal getempereerd. Dat doen ze met een speciale machine. Dat is deze machine die je nu ziet. En dat is echt niet normaal. Chocoladereep maken is echt een vak apart. Vandaar ook dat we het laten doen bij een chocolaterie. Maar wij hebben bonbons laten maken. Maar ik laat eerst eventjes de officiële Dubai reep zien. Dit is het eindresultaat hier. Zo. Ik weet nu al zeker, dit gaat niet bij ons lukken. Maar check dit hoe ziet dit er heel eruit goed ziet. Uit. Maar dit zijn dus de Dubai chocoladerepen. Maar wij hebben op onze webshop op candyview.nl de officiële Dubai bonbons. En uiteindelijk is de chocola in de koeling en dat is niet alles, want daarna moet die gevuld worden, er komt weer chocola op, maar uiteindelijk heb ik hier het eindproduct en ik klap hem om en moet je kijken hoe dit eruit ziet. Kijk, is helemaal mooi goud gespoten. Ja, dit is dus nu ook te koop op onze webshop, ik neem er even een hapje van. Moet je opletten. Nou, heerlijk. De Dubai bonbons. Niet heerlijk te om te delen, heerlijk. Alles. Ja, je kan uitdelen, je kan aan iedereen laten proeven. Dit is echt perfect. Door met de video. Boter is gesmolten. Boter, ja, de cacaoboter. De cacaoboter. Tijd om te schenken. Witte chocolade cacaoboter. Ja, we moeten er wat leuks van ja, maken. Ja, mooi patroontje. Wat wil je? Hartje, vormpje? Het liefst eigenlijk zo. Ba, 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 ba. Oké. Ja. Jij zegt het. Juist, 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 juist. Dit is het. Dit is het. Door. Door. In a wave. Ja, en dan weer over deze lijn. Ja, netjes. En dan netjes. Zigzaggend. Aan de onderkant. Oeh. Zigzaggend. Ja, gaat zigzaggend. Goed. Gaat heel goed. Zigzaggend. En genoeg. Heel goed. Gaat heel goed. Wat hebben we gemaakt? Ik zie hier wel een poppetje met zijn handen ik zo ook, naar voren. Ja, ik ook. Ja. Octopusje, een kwal. Kijk, een kwal. Ja. Hier zit een kwal in, zo ja. Met die tentakels. Zeehond. Zeehondje, ja, inderdaad. Ja. Hier de sterrenhemel. Ik zie het al. Met zeker, met de melkweg. Ja, ja hoor. Mooi, hè? Yes, you get it on. Goed de randjes mee pakken, heb ik gehoord, het anonieme bron. Ja. Gaan we even kijken of dit genoeg is, hè? Met de melkareep. Ja. En doe vooral mee thuis op de bank of in de keuken. Ondertussen roeren we even hier nog dit spul, want het gaat ook wel weer lekker hard. En we zijn ook nog eens aangekomen bij de ene laatste pistachezak. En dit wordt het laatste, dan hebben we alle nootjes. Ready voor de repen. Een hele bakje vol met het groene goud. Jij zit helemaal onder de chocola. Ja, heerlijk. Ja, meer smelt hoor. Ondertussen liggen de Dubai repen in de koelkast. Die moeten nog even hard worden. Maar ondertussen gaan we wel al beginnen met het Dubai ijs maken. Zoals jullie weten hebben we een Big Mac erin gedaan. Alles erop en eraan. We hebben van Prime ijs gemaakt. We hebben van alles ijs gemaakt. Dus lukt het ons om Dubai ijs te maken? Dat gaan we nu zien. Ja. Laat het recept eens even vertellen. Nou. Het is gewoon een beetje aanklooien. Het is aanbeunen, ja. Maar we hebben hier ook, met Friese vlak, hè, hebben wij, wat is het ook alweer? Consenseerde... melk. Heerlijk spul. Ja, precies. Nou, in ieder geval, dat proeft heel erg naar witte chocola. Ja. Nou, dat is het natuurlijk niet. Ja. Het is gewoon een Friese vlak. Ja, het is gewoon zoete zooi. Ja. Dat is het. Ja. En dat is super zoet. Dus wij dachten, als je dat super zoete spul hier een beetje ingooit... Ziet er wel lekker uit, hè? Ik wil wel even proeven straks. Ja, proef maar hier zo. Nippie. Hoppa! En of het zoet is. Zo. Ja. Echt een beetje witte chocola. Ja, hè? Ja. Het proeft echt naar witte chocola. Met iets meer melksmaak. Ja, romige witte lekker chocola. Lekker romig. Ja, en om het nog romiger te maken. Lekkere slagroom. Moet je altijd die dop eraf trekken. En dan hoppa. Doe er een beetje dit bij. Bietje. Dit oprecht, ik denk dat dit proeft naar dit. Dat denk ik ook. Ja, dan heb je al ijs. Vanille ijs. Nou, om het eventjes
nog wat vanillesmaak te geven, ondanks dat... Het is hard ijs hoor. Holy zeker hard shit. Ijs. Zo. Ja. Nee, ja, dat lukt niet zo snel. Ik vind wel dat ze rare lepels hebben hier. Toen nog voor ons een reep hebben. Ja, daarom. Nou, we roeren weer. Ja. Kijk eens. We gaan dit al eten. We gaan dit eten. We gaan een lepeltje pakken en we gaan dit proeven. Nou, en de smaak op ijs heel anders dan in het echt. Dan koud, warm. Ja. Ja? Ja. Proef het naar de Dubai reep. Zo, nou komt het hoor. Ik proef naar Bueno. Nee. Kinder Bueno. Ja. Wow, dat is echt Kinder Bueno. Ja, ik proef geen pistache hoor. Zit er pistache in Kinder Bueno? Nee, maar ik proef bijna geen pistache. Mm. Ik vind hem heel lekker. Ook niet ingevriezen te worden. Nee. Het is gewoon een milkshake. Ja. De Dubai milkshake. Ja, nee, oké, okay, we vriezen hem wel heen, maar wat is het lekker. Zo, heerlijk. Nou, kijkt u eens. Daar gaat hij. Tot morgen. Zijn we er klaar voor. Gieten dat ding. Dit is het moment hoor. Oh, wat een heerlijk spul. Ja, we redden het wel, maar we houden er niet lekker over. Deze vier zien er echt goed uit. Nu hebben we er hier twee. Ja. Ja, ik moet ook van deze nog schrapen. Ja, dan hebben we een medium Dubai. En net niet. En net niet. Ja. Of we moeten even snel een zakje bijhalen. Dan denk ik dat ik nu snel op en neer ga. Is goed. Voor een zakje pistache. Zakje gehaald en je raadt het nooit, hè. Ik maak hem open. Let op. Gepeld en al. Gepelde. Dit hadden we moeten weten, die lagen achterin. Ja, jongen, nou meteen in de blender. Hoppakee. Laatste een beetje pistache. Het is één hele zak, hè? Het is gewoon één reep. De laatste stap. En dat aftoppen. Is aftoppen met chocolade. Oké. Okay. Dit zijn ze, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 repen plus een ijsje. Ja, en een lekker ijsje. Ja. Nee, in de koelkast weer en wachten. Bijna 50 euro hè, zijn we kwijt. Ja, sterk, maar we zijn 50 meer, euro. Want ik ben net ook weer geweest. Ja, dus dat is 48 plus 2. Serieus geld. 50 euro voor 6 repen en een ijsje. Dus dat is wel bijna zelf maken, bijna 10 per stuk. Zeker, hè? Ja. Is hier ruim gerekend. Zo, ja, bizar. En de tijd, hè? Want het is echt serieus. Hoe laat is het nu? Ik weet niet hoe laat ik het begon. Ik heb ook geen idee. Ik heb Nederland onder zoveel. Even kijken. Nou, precies 7 uur 's avonds. 7 uur 's avonds. Volgens mij waren we echt ergens in de middag gewoon volle zon bezig. Ja, maar... 2, 3 uur zijn we begonnen. Ja, holy shit. En we hebben 6 repies. Oké. Okay. Ja, je bent sowieso dus 4 uur bij. Ja, ja, dat is serieus. Nou, en deze zijn ze nog niet eens klaar, hè? Want ze moeten nog hard worden. Precies. Moeten ze nog uitdrukken. Ja. Nou, in de koelkast ermee. Kan je het toch beter bestellen op candyview.nl. Het is een dagje later en als het goed is zijn onze heerlijke repen klaar en het ijs is ingevroren. Waarmee gaan we beginnen? Eerst het malletje? Aluminiumfolie pakken. Ja, oké, hebben we dat. We hadden heel veel rollen. Maar ja, maar waar ligt dat? Ja. Of het ligt nog bij touw en eindien. Ja. Of hier onder in de loods. Ja. We gaan even een uurtje zoeken. Juist. Helaas, geen aluminiumfolie. Dus op naar het andere kantoor. Even snel aluminiumfolie halen. Zo. Aluminiumfolie. Aluminiumfolie. Ja. Nou. Daarvoor kwamen we. Kunnen we weer terug. Nou. Wat een verhuizing. Dat is niet normaal. Anderhalf uur verder. Ja. In de hitte. We hebben folie. Ja, nou. Kijken of we deze eruit kunnen gaan krijgen. Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. We hebben een hamer nodig. Nee. Zo. Ja, dat is een dik reepie hoor. Godsamme. Zo, hoe bedoel je een dik reepie? Dit is een dik reepie. Dit is een mega dikke reep. Ik doe even de zonnewering omhoog, dan hebben we beter licht. Ja, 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 ja. Kijken of we hem überhaupt kunnen knakken. Oké. Okay. Zo, hij is goed gevuld, hij hoor. Hij is wel goed gevuld, maar niet zoals het hoort in de filmpjes. Dat het zo naar beneden druipt. Nee, maar dan moet hij misschien toch nog wat natter. Nee, het is gewoon... Ja, maar ja, hoe ja, proeft hij? Dat zijn ze wel. Het is de vraag, hoe smaakt dit? Taste test. Testen. Ik hoor de crunch. De crunch is aanwezig. Goeie? Je doet lekker, hoor. Ik zet hem even neer. Daar gaan we. Heerlijk. Het is echt heel lekker. Ik smelt wel heel snel. Het zit helemaal onder. Ja, ik ook. Maar dat komt omdat we het niet professioneel hebben laten maken. Ja. Ze smaken niet zoals de bonbons. De bonbons zijn oprecht wel, zonder gekheid, lekkerder. Ze zijn wat romiger of zo. En de chocola is gewoon veel beter. We gebruiken andere chocola. Ja. En dit is gewoon zo'n standaard reepie. Ja, hij is echt goed gelukt. Ja. Het ijs. Dit is hem.
De Heinem. Dagje in de vriezer. Hij ziet er goed uit, denk ik hoor. Ja, mooi hoor. Nou, in de Nia en dan gaan we het proeven. Ja, ik ben heel benieuwd. De herrie in. Komt-ie. Ik ben echt zo benieuwd naar het ijs. Niemand heeft dit nog ooit gedaan. Ik hoop dat het ook geen poeder is, maar echt ijs is. Ja, maar ja, we kunnen nog slagroom toevoegen. Hè? Zeker. Dit is een blok chocola. Die hadden we nog over. Zo. Dit is goed. Dit is perfect. Ja, dit hoeft alleen maar een riespinnetje te doen met een stukje chocolade erin. En dit ziet er al fantastisch uit. Dan ga ik even doorhakken. Lekker hakken. Het eindresultaat. Hoe ziet hij eruit? Dubai chocoladereep. Oh nee. Pistache-ijs. Ja, prima. Perfect. Hebben we een opscheplepel? Ja, hier in deze opscheplepel. Nou, perfect. Oh, ik ruik al. Zo. Ik ruik al die pistache. We maken het wel weer hoor. Zo. Ik pak even een mooi stukje chocola. Ja, prachtig. Ja? Heerlijk. Is het echt lekker? Doet me echt denken weer aan die Kinder Bueno. Alweer. Heel benieuwd. Het is echt een heel goed ijsje. Ik denk als je dit in een salon hebt, echt een aanrader. Oh, ja. De substantie is heel raar. Hij is goed dik hoor, dit ijs. Het is bijna een crème. Het is echt bijna soft ijs. Nieuwe McFlurry. Nou, terwijl we met z'n allen aan het genieten zijn van dit heerlijke ijs, genieten jullie waarschijnlijk van het heerlijke weer. We uploaden ietsjes minder op dit kanaal, omdat we heel erg druk zijn op het vlogkanaal. Check Sven en Koen Vlogs, ja. Daar is ontzettend veel content, maar er komt zeker... Om de dag een video. En er komt zeker genoeg content op dit kanaal. Maar als we iets willen uploaden, dan moet het wel iets bijzonders zijn, zoals dit. Mensen, bedankt voor het kijken. Laters.